welkom boodschatten mensen. Dit is de eerste week van maart. We gaan even kijken en zien wat hier gebeurt. Nou, boodschatten mensen. Ik zie hier een deceptive play met u en dit is een zakenman. Sommige van jullie is in aanraking gekomen met een deceptive zakenman. Deze man is een maag, stier of steenbok. Dus dit is een deceptive zakenman. Een maag, stier of steenbok. Here it is. Deze zakenman. However je bent connected met deze zakenman. U gaat naar beneden. Deze zakenman ga je even in zo'n deceptive situatie halen. En je moet kiezen. En ik denk dat sommige van jullie hebben achtergekomen dat deze man is zeer deceptive, oké? Ik zie dat there was some negative forces at work op je workfloor. Deze komen in de energy of mensen. Het heeft mee te maken met de stiermaker of steenbok zakenman. Maar de waarheid komt uit over deze man. Ik zie een gevangenisstraf komt voor deze man. En daar wil ik niet meer in. Want weet je, dat was... Nou... sommige van jullie komen achter dat de leier of heel veel geld genomen, dat was niet van ze. Deze leier kunnen in een bank of een financieel institutie werken. En deze vrouw zit voor heel veel, zit heel lang om geld aan de uit te scheppen. Oké, en sommige van jullie gaat even achter komen dat deze vrouw heeft een false account gemaakt en heeft heel veel geld daarop gezeten. En dit is een Leo-vrouw. Omdat ik zie dat een onderzoek iets plaats is genomen. En mensen komen samen om te bekijken wat deze vrouw heeft gecreëerd. Dus deze vrouw, het is een Leo-vrouw. Oké. Some deceptive situatie wat deze vrouw zit er heel lange tijd en het wordt uitgekomen. Ze werkt in een institutie, whoever this institutie is. Het kan een makelaar, een hypotheker, een advisor. Maar deze vrouw zit onder te scheppen geld, leugens en deceptiveness. En deze vrouw zit te stelen, is een Leo. Oké? En probeer altijd heel veel geld van anderen te nemen. Maar zoiets is gebeurd. En mensen zitten kijken, wie was de andere persoon? Wie was de persoon dat het moet uitbetalen? En die komt achter, dat is deze persoon. En het kan dat jullie komen achter wat deze persoon heeft gedaan. Sommige van jullie is je moeder in de ziekenhuis of je moeder gaat even in een verzorgenhuis. Oké. Of sommige van jullie, je gaat je moeder of je kind even helpen. Omdat zij is in de ziekenhuis of je ouderen gaat in een verzorgenhuis. Ik zie je communicatie. Ik zie je zit samen om te luisteren naar wat de dokter en de mensen hebben om te zeggen. Ik zie je zorgen. Ik zie je communiceren voor deze persoon. Je probeert deze persoon out of an issue in een situatie. Het kan ook een legal issue. Dat jij bent de advocaat en dat soort van ding. Maar whoever het speelt, ik zie je probeer het woord even over te halen voor deze persoon. Maar je cliënt is gewoon verschuldigd, oké? En ja, het is een beetje moeilijk wanneer je weet dat iemand te schuldig is en je probeert even een situatie uit te praten. Jij kan ook schuldig zijn of jij kan een deceptive situatie kunnen doen. Het is, weet je, het is raar. Het is een pakken en gaat situatie. Waar iemand betaalt je een uit of een situatie uit te krijgen. Maar je weet dat de persoon is schuldig aan wat ze heeft gedaan. Maar toch, je zit tussen de bakpan en de vuur. En dat is een situatie waar meestal van jullie zit in deze week. Ik zie genezen probeer in te komen. Ik zie dat een uitzoek van een situatie waar
Geld was gegaan. Ik zie leugens en deceptiveness. Dat heeft mee te maken met een Leo person. Oké. Ik zie de waarheid even boven water komen. Wat is gebeurd met de uitbetaling van bepaalde geld. Ik zie dat de Leo person even creëer zo een manier om geld van een ondernemer of dingen om te scheppen. Leugens en deceptiveness. Oké, een Leo person of iemand anders informatie gebeurt om geld te krijgen van zichzelf. En ik zie dat dit gebeurt. Er is heel veel leugens. En ik zie dat alle de leugens komen even boven water. Omdat het wordt dringende uitzoeken wat de mensen hebben gedaan. En het is iets wat wordt nog losgelaten. Ik zie sommige van jullie kom achter dat misschien je familielid en zo is daar betrokken bij een deceptive situatie. Dat heeft mee te maken met heel veel geld. Dat je familie is ook daarbij is gekoppeld aan een deceptive situatie. Sommige van jullie jonge mensen, je komt in aanraking waar je wordt opgepakt. Oké, je wordt ook opgepakt. Sommige van jullie komen vrij verlaten. Dus als je was gepakt, je was in de gevangenis, sommigen worden vrijgelaten. Maar sommige van jullie Leo person, jullie, of sommige van jullie, een jonge Leo wordt opgepakt. Omdat je komt achter wat is precies gespeeld. Oké. Dus dit is echt gevangenis. En ik heb mee te maken met de Leo, Ram of de Aries. En dit is echt gevangenis. Oké. Mensen en de 4 ramen. Daarom zeg ik tegen mensen leren om elkaar te lezen. Oké. Kan voor verschillende manieren. Whatever komt daarbij. Ik zie dat sommige van jullie willen een nieuwe start. En either je verlaat een career of je haalt bepaalde dingen weg. En sommige van jullie hebben issues waar de familie zit over geld. Oké. En je gaat achteruit stappen. Dus als er was een dood, als er was geld dat was geërfenis. Ik zie dat jij en je familie zit in een conflict en je gaat zeggen, hey, weet je wat, laat ze even, toedeloe. Ik zie jullie, ik hoef dit niet. Ik ga het weglopen. Ik zie some deceptiveness dat is gespeeld met family geld gaat even opkomen in deze week. Nou, sommige van jullie hebben iets teken, een stiermaak of steenbok. Dit kan een familielid zijn. Whatever the issue is dat je hebt opgelicht deze familielid van heel veel geld. Is zoiets als deze persoon was niet van de hoogte dat heel veel geld was achtergelaten voor ze. En je hebt deze familieleden heel veel geld opgelikt. Oké? En ik zie dat de waarheid is boven water gekomen. Het is slecht. Dames en heren, ik kan het niet geloven. En deze persoon, weet je, ze hebben alles boven de water geblazen omdat ze zien de leugens en deceptiveness dat is gespeeld. En het is niet eerlijk, omdat deze persoon is niet zoiets als deze persoon heeft jullie nooit geholpen. Maar wat jullie hebben gedaan, ik zie dat deze persoon wil niks meer mee te maken. En ze gaat zorgen dat either jullie gaat naar de gevangenis of je geeft haar zijn geld terug. En de vrouw heeft wel gelijk. Het is een vrouw dat is altijd open, wil iedereen helpen. En jullie hebben dat tegen haar gedaan. So zoiets als, dat doe je niet bij familie. Oké. Dus ik zie dat bescherming. Sommige van jullie beschermt jonge civilin. Jonge vrienden. No, dit is meer familielid. Sommige van jullie beschermt de kinderen. Sommige van jullie wil zorgen dat je kinderen zijn onder goed bescherming. However dat speelt. Whatever the issue that was tussen u en je kinderen en dat soort van ding. Ik zie, maakt niet uit wat gebeurt. Ik zie je beschermd kind. En dat is de beste ding dat je moet doen. Oké? De bescherming van de kinderen is zeer belangrijk. Nou, de phoenix rise from the ashes is de energie van deze week.
verandering komt in. Zeer heel veel verandering komt best wel in. Whatever the issue en de situatie is, ik zie heel veel verandering komt best wel in je leven. En dit is zeer positief. Dames en heren, ik ga je best wel wensen een zeer positieve week. Niet vergeten om te bekijken de maandelijke lezing. Tot volgende keer.